die eerst zo echt gespannen toen mijn vrouw die belde eerst nog net. Het wordt best wel lang, maar ik ben nou wel heel blij. Voor de eindexamenleerling in Srusterveen wie het waasje een spannende dag. Na je weekend wachtje kreeg je eindelijk te jaren of je slagen wien. Ik kreeg heel snel telefoon. Het eerste akkoord is gewoon goed nieuws. Nou, ik ben heel makkelijk geslaagd eigenlijk. Leuk, ja, ik ben blij. En ja, niet per se onverwacht, maar wel gewoon goed. Ik heb 2 6'en volgens mij uiteindelijk en 4 7'en. Rond 11 treien komt de slaggerleerling naar Squalle om het te vieren en elkaar te feliciteren. Ik kreeg echt het gevoel alsof ik was gezakt. Maar toen in één keer zei hij dat ik wel was geslaagd. Ja, ook het wist van hoe denkt het en hoe is het? Ja, toen zei hij van je bent slagen. Ik ben heel aan het werk geweest, toen werd ik bellen. Ik zei, ben ik slagen? Ja, nou, ben ik slagen. Ik zei, nou, dan kom ik aan wel. Ja, een heel spanning valt er van die lichaam af. Nou, de examenleerling had een diploma in de boeshaven, kunnen ze de volgende stap naar haar tak omzetten. Nou, dat we nou terug kennen naar de Oorlogskwallen. Ik ga waarschijnlijk naar Groningen of naar Heerenveen, dus ik ben ook gewoon blij dat ik door kan.